5, 6, 7, tempo. Twee, 4. We zijn nu bezig met collegaat van de A-klas van Sosbjerrum. En ze krijgen een warming-up die vlagtechniek hebben ze gewoon. En de wapens ben je achter nog bezig met hun techniekblokken al te ronden. Hij ziet bij de drumband. En als wij dan een iepen lesdag in, dan doen we een stukje drumband kon je dan leren, een stukje blazen, een stukje drummen en een stukje majoretten of collegaat doen. En hij wil ik altijd mooi doen, mooi de collegaat en de majoretten. En toen hebben we op een gegeven moment zo'n, jongen, kom eens een paar keer. Nou, succes. En zie je daar, we hebben echt een toptalent in Hoeks. Jij is echt een toptalent? Ja. We spotten dus rug naar voren en die is dus ik leeg in plié. Met Robbie vervolgens opgaan. Ja? Doen ze zelf vind ik gewoon heel leuk, dus me altijd al. En dan maakt het voor mij steeds met specialer om het echt maar materiaal te doen. En de bepaalde effecten die je daar dus maar nog extra mooi kunnen creëren. Loop, 2, 3, 4, op. 6, 7, 8, loop. Ja, het komt oorspronkelijk uit Amerika, het is een soort van militaire sport. Alleen dat is dan iets totdat het verdraait naar een wat culturelere sport, zeg maar. Mooi doen ze en dan maak je dan de show op en dan broeken we plastic geweren en plastic sabels eigenlijk. Heeft er lang les van haaien? Goede vraag. Ik denk nou het tweede jaar. Zoiets, 12 tweede jaar. En daarvoor heb ik samen HT in het team zitten, die we samen onder sport. Dus... Oh, haaien zit vroeger bij je in het team? Ja. Nou zit 2 jaar of 3 jaar iets in die trant. Zit er bij Sensation in Almere en jouw les. Dus, ja. Want dat is een niveau geheven. Ja. En nou moet ik dat proberen die oer te brengen door deze vragen, ja. En lukt dat wat? Tot nu toe wel. We hebben dit seizoen dan in een trainingsweekend gewoon en dat ging eigenlijk heel goed. Dus dat belooft wat voor de rest van het seizoen. En dan zullen we zien hoe ze het voor de rest gaan. Als ze stabiel groeien en als dat ze dit weekend dienen, dan ben ik heel tevreden. Dat klinkt al als een echte leraar, hè? Ja toch? Vol ambitie. Wat heb ik van hem geleerd? Vooral wel een beetje dat arrogante. Dat, ja. Wat air? Ja, dat inderdaad. Ik moet rug opstaan, laten zien dat je het goed kent en dat je wel trots mooi wees op wat je doet en dat het net samen iets is wat je doet. Dat het wel inspanning kost en dat is ik best laten zien dat het goed kist. Dat. Ja. Ja, en dan, beter dan dit, maar... Oh ja, wat wie er mis? Nou, ja, ik vond hem net zo strak al. Dus dat is wel wat militaristische, hè? Dat wat strakker, wat beter. Hou je ervan? Ja, ik hou ervan.